Deze week in Limbourgeois een interview met de nieuwe voorzitter van de kunstbeurs TEFAF over de toekomst in Maastricht. Sinds een goed half jaar is de Nederlander Nanne Dekking de nieuwe voorzitter van de kunstbeurs TEFAF. Wij spraken hem in zijn woonplaats New York. Hoe is dat gegaan dat je kandidaat werd voor het voorzitterschap? Hoe gaat dat? Want het zijn niet verkiezingen zoals de president van dit land. Het speelt al heel lang. Al heel lang geleden hebben ze gevraagd, wil je in de board? Zeker toen Wildenstein nog meedeed. Ja. Toen Wildenstein ophield kon dat natuurlijk niet. Toen ben ik naar Sotheby's gegaan. Ik was vice-chairman bij Sotheby's hier in New York. Dat was een global job. Nou ja, als je bij Sotheby's werkt, kan je ook niet in de board bij TEFAF. Niet echt. En 1,5 jaar geleden ben ik uit de kunsthandel gegaan. Ik ben nu de eigenaar en founder van een tech company, wel weer met kunst related. Maar daardoor was ik opeens geen handelaar meer, een onafhankelijk persoon. En toen hebben ze me gevraagd voor de board en de exec committee. En in die tijd heeft Willem van Rooyen, mijn prachtige voorganger, die heeft besloten om ermee op te houden. En toen ben ik zijn opvolger geworden. Dus dat is eigenlijk een heel natuurlijk proces. Ik had verwacht dat ik een tijd lang boardmember zou zijn, maar dat ging opeens allemaal heel snel. En voordat ik het wist was ik chairman. Maar ik denk dat het goed is, even los van mezelf. Ik ben niet zo'n enorm mannetje met een enorm ego. Ik denk dat het heel goed is dat een onafhankelijk, non-dealer chairman is van TEFAF. Wat doet jouw company in feite? Oh, goed dat je dat vraagt, ja. Ik ben 1,5 jaar geleden begonnen met een bedrijf dat digitale registraties gaat maken van kunsttransacties. Het idee is dat de kunsthandel zou eigenlijk veel groter kunnen worden als mensen de data die de kunsthandel aan klanten geeft beter zouden vertrouwen. Dat komt ook weer met TEFAF samen. Het mooie van TEFAF is dat TEFAF was de eerste kunstbeurs die een echte vettingcommittee heeft ingesteld. We hebben vandaag nog vergaderd over hoe kunnen de vettingcommittee zelfs nog beter krijgen en onafhankelijker krijgen. En hoe kunnen we communiceren met kopers dat onze vettingcommittee echt fantastisch is. Dat het allemaal wetenschappers zijn, kenners op een bepaald vakgebied. Want dat is de garantie in feite. Precies, ja. En de kunstmarkt is relatief klein. We denken altijd dat het zo groot is, omdat we allemaal zelf in die kunsthandel zitten. Maar het is uiteindelijk, als je ziet dat 2% van de millennials, waar iedereen het alsmaar over heeft, dat zijn dan mensen die goed opgeleid zijn en geld hebben, maar 2% van deze mensen koopt kunst. Als je kijkt naar het wereldwijde bedrag wat aan kunst wordt uitgegeven, dat is te vergelijken met wat er in de staat Californië aan hotelkosten wordt uitgegeven in een jaar tijd. Dus die kunsthandel zou best kunnen uitbreiden en het moet ook uitbreiden, want waarom zou je geen kunst kopen? En dat digitale, dat is natuurlijk ook ergens de toekomst. Hè? Want ja, alles wordt zo'n beetje digitaal. Is dat overigens ook, kan dat ook een bedreiging zijn, digitaal? Ik denk dat een heleboel mensen binnen de kunstwereld het in eerste instantie als een bedreiging zullen zien. Maar dan moet ik altijd aan Rob Noordman denken. Toen Wildenstein mee wilde doen met de TEFAF in Maastricht, waren heel veel kunsthandelaren die er tegen waren, want die zeiden het is bedreigend. Ja, maar dat was een grote... En Rob, we kennen allemaal Rob Noordman. Oh, een onzin. Ja. Nee, we kunnen dus de klanten van Wildenstein toch niet vastbinden, die komen dan ook naar jouw stand. Ja. En dat is een beetje wat er nu gebeurt ook. De digitale ontwikkelingen gaan zeer snel. Als je ziet dat er apps zijn, dat je voor een schilderij kan staan en je maakt een foto en je weet binnen een 10e seconde waar het werk gekocht is, op welke veiling, hoeveel het waard was. Het is een illusie om te denken dat je dat kunt tegenhouden. Nu ben je dus voorzitter, je woont in New York. Hoe kun je dat in de praktijk gaan handelen, dat voorzitterschap vanuit Amerika?
Nou, ik heb met mijn eigen bedrijf 10 mensen in Berlijn werken. Ik ben iedere maand 3 dagen in Berlijn. Ik ben een heel groot voorstander juist van al die digitale ontwikkelingen. Ik heb iedere dag vergaderingen met de mensen die voor mij werken in Berlijn via Zoom. Hè? Dat is een soort van Skype, maar dan een wat modernere versie. Ik heb ook tegen de board hier en de executive committee gezegd, we hoeven niet alsmaar de hele wereld over te reizen, maar we kunnen ook met elkaar communiceren dat je elkaar wel ziet via nieuwe middelen die er zijn. En bovendien, iedere kunsthandelaar is gewend om te reizen. Ik ben gewend om te reizen en het hoort erbij. Nou was er, toen je aantrad als voorzitter, was het proces al gaande van de gesprekken tussen de TFAF-organisatie en vertegenwoordigers van de gemeente Maastricht en de provincie. Wat uiteindelijk dan leidt tot een hele andere vorm van samenwerking dan voorheen. Voorheen werden jullie wel gefaciliteerd, maar eigenlijk stonden zij toch als een beetje buitenstaanders ernaar te kijken en god mooi allemaal. En nu hebben ze zich toch geroepen gevoeld om mee de schouders eronder te zetten in feite. Ik denk dat het heel belangrijk is. En je weet, dat kan je me vast nog herinneren uit de tijd dat ik in Maastricht was met Wildenstein. Ik geloof heel erg in dat soort communicatie. Het eerste wat ik heb gedaan was contact te zoeken met de toenmalige burgemeester Leers. En te zeggen, wij komen met een heel belangrijk bedrijf naar Maastricht. Wat kunnen we voor elkaar doen? En daaruit is toen dat idee ontstaan dat Wildenstein een feest kon geven in het stadhuis van Maastricht. Dat was een gigantisch succes. Daar praat iedereen nog steeds over. Dus als je iets aan elkaar kunt toevoegen, aan iets van elkaars uitstraling kunt overnemen, dan moet je die gesprekken voeren. En onbescheiden mag ik zeggen dat TFAF iets naar Maastricht brengt. Maastricht brengt iets naar TFAF. Maar TFAF geeft nou net dat cachet aan een stad als Maastricht, dat er alles aan doet om het imago te krijgen van kwaliteit van het leven, van bijzondere ervaringen, om een niet al te grote stad te zijn waar de kwaliteit van het leven hoog is. Dus ik denk dat we veel aan elkaar hebben. Daarvoor moet je eerlijk zijn tegen elkaar. Moet je duidelijk maken wat niet goed is in Maastricht, wat wij niet goed doen. Kijk, wat niet goed in Maastricht is een kwestie van communicatie. Alle restaurants in Maastricht denken nog steeds dat iedereen het leuk vindt om een 12-gangen menu te krijgen. Dat vinden mensen niet prettig. Of ze hebben niet de tijd daarvoor. Heb je de tijd niet voor. Je gaat naar een kunstbeurs en dan vind je het heerlijk om goed te eten. En dat kan in Maastricht, maar dat moet dan wel in 1 uur en een kwartier kunnen. Nou, dat soort dingen kunnen we met elkaar gaan delen. Is Maastricht heel goed bereikbaar? Ja, voor mij wel. Ik vlieg naar Brussel en ik ben niet bang van de trein. Is het makkelijk bereikbaar voor heel verwende mensen die voor heel veel geld kunst willen kopen? Niet echt. Nee. Dus dat zijn gesprekken die we voeren en die heel belangrijk zijn. En je kunt ook zeggen van enerzijds heeft met name ook de provincie zich bereid getoond om ook daadwerkelijk te investeren. Van de andere kant, daar krijgen ze dan ook wat voor terug, een soort loyaliteit en dat je er ook op de langere termijn vooruit kunt kijken. En dat is eigenlijk we krijgen er allebei iets voor terug. Ik bedoel, zij krijgen publiciteit, de juiste publiciteit, en wij krijgen een partner, een host waarmee we echt een gastheer of gastvrouw met wie we open gesprekken kunnen hebben. En ik denk dat het heel belangrijk is. En jullie hebben nu een nieuwe burgemeester, althans voor mij een nieuwe burgemeester. En daar ben ik minstens zo van onder de indruk als indertijd meneer Leers. Dus ik heb er groot vertrouwen in. En je bent met zo'n deal, noem ik het maar even, ook af van die toch zo langzamerhand vermoeiende discussie. Ja, blijven ze nou hier of gaan ze nou weg? Ja, maar dat speelde al in de tijd dat ik er met Wildenstein was. Gaan ze naar München? Gaan ze dit? Gaan ze dat? Kijk, natuurlijk kan je naar een andere plek. Andere plekken zouden heel graag TFAF willen overnemen. Voor ons zit er iets goeds aan Maastricht. Maastricht is interessant, maar laten we heel eerlijk zijn. Interessant genoeg om mensen iets te bieden wat een mooie ervaring is voor een paar dagen. Maar niet als New York of Parijs, waar mensen heel erg afgeleid raken en misschien nauwelijks naar de beurs gaan. En ik neem aan dat het ook wel de bedoeling is om
dat de regio in feite kan meeliften met straks misschien een nog wat grotere marketing van TFAF all over the world. Zeker, en andersom. zeker. Ja. Maar dat is, je maakt van dat stukje van Europa, wat sowieso een heel centraal stuk Europa is. Ja. Hè? We zijn allemaal gewend om vanuit Amsterdam te denken of vanuit toen Bonn en nu Berlijn te denken. Maar Maastricht ligt er wel heel strategisch in dat centrum van Europa. Ja. Tot slot, heb je een aantal punten waarvan je zegt, nou die 5 dingen die wil ik de komende 5 of 10 jaar realiseren? Protocollen. Ik vind dat mensen echt moeten weten, klanten moeten weten, wat koop ik? Kan ik vertrouwen wat ik koop? Meer openbaarheid. Ik denk dat het heel belangrijk is dat als je naar TFAF gaat, dat je over een jaar of 2 al 3 weken van tevoren precies kan zien wat je gaat aantreffen op TFAF. Het is een illusie om te denken dat de huidige klant helemaal naar Maastricht gaat. Want voor veel mensen is het helemaal naar Maastricht gaan zonder te weten wat je zult aantreffen. Als je ziet wat er nu op veilingen wordt aangeboden, dat iedereen thuis op zijn computer, op zijn telefoontje even kan zien. Oké, wat kan ik over 2 weken bij Christie's of Sotheby's verwachten? Dat zullen we moeten gaan evenaren. Wij moeten een brand of excellence zijn, omdat er een zware competitie op de loer ligt. Met mensen die heel erg kunnen inspelen op een nieuwe generatie mensen die veel handiger zijn met computers, die willen vetted information on hun fingertips. Die willen dat direct zien. En ik denk als we dat kunnen bereiken, dan is TFAF een brand die niet alleen belangrijk is voor de kunsthandel, maar zelfs de kunsthandel, de privé kunsthandel, dus de kunsthandel buiten de veilinghuizen om, zou kunnen redden. En daar geloof ik heilig in.